Hi guys, welcome to a new video on the channel Carful. Today we are going to discuss the first electrical car in the family, and it is my son's car from the channel Atari Legend. I'll put the link in the description and above here, and it's all about the first electrical car. Like I said before, it is the Renault Zoe 135R, the sport version. So that's going to be. Stay tuned. So let's first look what's under the hood. The lever to open the hood was not easy to find at first. So don't think that when you have an electrical car you don't have to maintain it. There's still a lot of things you have to look at regularly. So there's the container for the washer fluid, for instance, the yellow cap here. Battery. Electrical stuff. Dat is de elektromotor die hier rolt. Motor. Brake fluid. Fluid for the washers. And what keeps, we got rotors and we got calipers in front. We got rotors and we got calipers in the back. Ik zal je iets interessants laten zien. Nee. Waarom het eigenlijk geen goede auto is, kijk hier. Allee, waarom het echt gebaseerd is op een bestaande auto. Kijk, hier als je de afstand ziet, dat is wat ik al eens zeggen, de afstand is daar. Hè. Gaat jij daar eens in zitten? Dus voor mij is dat echt niet, is dat helemaal niet praktisch. Als ik hier ga inzitten, dan zitten mijn benen. Zie je dat? Kijk, hier moet je zitten. Zie. Dat moet je doen, hè. Weet je dat? Okay. Batterij hier zit die batterij. In plaats van die in de lengte te leggen, like in een elektrische auto zit die zo. Onder de zetels. Ja. Dat is hier niet voor gemaakt is. Is toe. Die is nog niet toe, denk ik. Hè? Oh ja. Huh? Ja. Okay. Dan moet ik wel uw nummerplaat maskeren. Oké, dus dat is de buitenkant. Dan kunnen we... Dus we zijn vertrokken. Dus ik zal terug een beetje staan. Ik zal mijn radio afzetten. Ik ga eens even kijken. Oké, he is filming hard. No sound at all. Dat is goed zeg. Echt een heel fijn, zwaar stuur. Dat is echt wel oké hoor. Deze heeft weegt 1500 kilo en 135 pk aan de toog zit er al echt genoeg. Er is wel wat pit in hoor.
gelijk, dat is niet gelijk een Tesla, maar dat is echt... Dus dat is... plezant, hè? Maar ik vind, ja, ik weet niet, ofwel is het een instelling, ofwel ben ik het echt gewoon. Ik vond dat een vroeger, die testen die ik heb gedaan, dat leek me veel heavier. Ja, maar je zult die in sportmode Misschien kunnen moet zetten misschien ook. kan ik die nog ergens instellen, ik moet het nog uitzoeken. Ik weet het niet, ik denk het niet, maar... Jawel, dat is zeker. Het is de sportversie. Ja, maar die Dus- blijft, je kunt die hier op regenerative braking zetten, hè? Dat kun je doen. Dat heb ik nog niet gedaan, dat gaat vanaf 90% kun je dat doen. Ja, je kunt hier op D was B. Dus B is die braking, dus dat je Ja. eigenlijk die automatisch remt als je de gas loslaat. Maar deze heeft dat niet fel, om wat dingen, wat energie op te slaan. Als je, kijk, zie je, als je onder de 20 of onder de 30 gaat, dan maakt hij dat lawaai. Kun je afzetten natuurlijk. Hè. Dat is plezant, hè? Ja. Maar je zit natuurlijk direct. Die gaat van 0 naar 100 in 9 seconden, maar in een auto voelt dat toch veel sneller, vind je dat niet? Dat is geen 9 seconden wat dat duurde dat je aan 100 zit. Hè. Misschien vanuit de stilstand zal dat misschien wel zo. Ik vind het raar. Als we hier nog eens een keer optrekken, we zijn wel aan het zuiveren. Zo. Ja, de berg op. Oké. De berg op ergens. Oh. Dus eigenlijk, om even een voorbij te steken, prima topsnelheid, 140, ja dat is niet aan te raden denk ik voor de batterij, maar dat is allemaal wel. Oké. En die voelt toch relatief robuust ook, hè? Misschien niet. Ja, dat is echt goed stevig, ja. Dat is 1500 kilo. Hey guys, this is again a wrap for this video. If you liked it, hit the thumbs up. If you didn't, try to do the same. Follow us on Facebook, Instagram and in Twitter. Get to see our new account on Instagram too. As you could see, this was just a quick walk around of this electrical car. In the future, I will try to do a more in-depth evaluation, but that you will see in one of the next videos to come. So, stay tuned for that. Thank you all for watching, and I will see you in the next one. Peace.